Het Polderhaatkanaal tussen Nijbeets en de Veenhoop wordt bevaarbaar maken. Na het tolwe-strijd tussen dwarpen en bezwiermakers is juist het besluit vallen. De Rier van Steert had ontheffing doen van de Flora- en Faunawet. De werjepening van het Oude Kanaal zou een goede impuls wezen voor de economie in het gebied. Jonken Dijkstra Drijsma en Jorritsma tekent het consortium van de Frieske bouwers Friso en Van Wijnen bezwier ons in de onbesteding van de nijbouw van Tialf om Ballast-Nedam. Ze vinden dat een Fries bedrijf Tialf verbouwen moet. De politie had 5 nieuwe tips gekregen over een wapenen oerval op een huis in Ketlik. De oervaller driegen de bewenners met een vuurwapen. Hij is uitnaaid. Dit is een compositietekening van de oervaller. Opsporing verzocht joeg Justioen omtinken aan de zaak. Actie op Skilge om Dea Toutrasvili op het eiland te houden. Het tolweerig Famke en haar familie hebben bericht kregen dat ze weerom moeten naar Georgië. Maar de band binnen Nederland binnen en de klasgenoten van Dea willen dat ze op Skilge blijven. Joen en vannacht kreeg Bob het Friespunt kans op wat rein, een krachtige eerste win. Morgen ik rein, ik kans op sneeuw. Een matige win uit het eerste en het wordt op Nijs aan 3 graden.